Goedendag iedereen op deze 30 mei 2021. Ik ben hier aan de Grote Markt van Terneuzen. Vandaag is het wel zondag. Het is me ook bijzonder opgevallen dat er enorm veel leegstand aanwezig is. En wel bijzonder opvallend, dat ik toch nog even hier op de video wil zetten. Dus ja, als je de Grote Markt hier binnenkomt, zie je al dus verschillende locaties te huur, te koop. Ik zeg de volledige zone hier, dan heb je even wat horecazaken. Maar dan, als je terug de andere kant op gaat, ook opnieuw te huur, te huur. En dan ook aansluitend, ja, hier op de hoek. En dan ook even, ja, daar iets verder. Natuurlijk, verder heb je dan ook de Winkelstraat, Noordstraat. Daar ook te huur. Gewoon, het is wel bijzonder opvallend. Allee, er is wel altijd iets te huur op dergelijke locaties. Maar ik zeg, als je toch wel nu even langskomt, het valt enorm op. Hier ook. Dat was vroeger hier jouw marktkraam. Allee, er zijn al verschillende zaken hier geweest. Ik herinner me nog dat er ook wel zo'n een winkeltje was met van alles, zoals bij de Action. En dan hier ook te huur. Dus nu even los van die Winkelstraat. Ik zeg, het is aan iedere hoek. Ik zeg, je komt langs hier even naar de markt. Het is ook wel geen mooi zicht. Ik zeg, ik kom nu vanuit deze hoek hier. Aan de rechterkant. Vooraan, de linkerkant. En dan ook wel de overkant. Het blijft natuurlijk wel een bijzonder mooie grote markt. Ik zeg, de leuke terrassen hier. Zo, dat was even de Grote Markt van Terneuzen op 30 mei 2021. Tot de volgende keer.